Lars Woelders is een aanstormend talent in de schaatswereld. Daarom is hij gekozen als topsporter voor de gemeente Hardenberg. En we zijn hier vandaag bij de IJsbaan Twente, omdat ik begrepen heb dat hij hier een aantal rondes aan het rijden is. En daarom ga ik hier eens even bij hem op bezoek. We zijn aan het kijken nu bij Lars. Hij doet voornamelijk de 5 kilometer in een fantastische persoonlijk record trouwens ook. 6,49 heb ik begrepen. En als je zo meteen voorbij ziet komen, dan betekent dat dus dat hij bijna 45 kilometer per uur hier aan ons voorbij chasen. Dat is toch wel indrukwekkend. Lars, we zagen jou voorbij chasen net. Ja. Mooie tijd om jou de bokaal te overhandigen. Ja. Topsporter in gemeente Hardenberg. Dankjewel. Hier bij de bokaal. En ik wil graag wat meer weten over de sport die je doet. Nou, dat kunnen we even kletsen toch? Ik heb wel wat tijd. We zijn hier bij de ijsbaan in Twente. Hoe vaak train je nou hier? Nou, we trainen 2 keer in de week hier. En 2 andere dagen, 2 andere schaatstraining trainen we ergens anders. Meestal of in Deventer of in Tiel of in Ereveen. Ja, en je bent net 18 geworden, begreep ik. Ja. Wat was nou over het afgelopen schaatsseizoen je mooiste prestatie? Dat was toch 2019 wel. En dan heb ik op de 5 kilometer brons gehaald. Ja. Dat is natuurlijk wel super gaaf. Ja, precies. Ja, was voor ons ook een reden om jou te kiezen als topsporter voor de gemeente. We zijn ook benieuwd naar van, je bent heel veel aan het trainen. Wat is de ambitie voor de toekomst, zeg maar? Wat is de droom? Ja, natuurlijk zit je wel te denken aan WK's, Olympische Spelen. Dat is natuurlijk wel een kleine droom natuurlijk, maar ik vind het gewoon leuk om te doen. En je noemt Olympische Spelen. Nu hebben we die in 2022 en 2026. Ja. Welke komt het meest in de buurt, Ik denk 2026, want 2022 is wel echt dichtbij. Maar je weet het nooit hoe ik me ontwikkel. Ik wil het nog niet uit mijn hoofd zetten, zeg maar. En hoe ben je zo bij het schaatsen gekomen? Ik hoorde al iets van Woelders, dat is redelijk schaatsfamilie. Ja. Maar hoe is het begonnen? Ja, mijn opa die schaatst eigenlijk volgens mij al zijn hele leven, zolang ik weet. En mijn vader die heeft eigenlijk vroeger wel geschaatst als kind. Ja. Volgens mij ben ik er zo een beetje op. Maar werd je als kind meegenomen, zeg maar? Ja, eigenlijk wel. Maar het viel eigenlijk best wel mee, want ik schaats nog niet zo super lang. Volgens mij schaats ik nu 4 seizoenen. Lars, kun je nog iets laten zien van je sport? Ja, ik kom wel even het ijs op, kunnen we wel even een paar rondjes gaan schaatsen. Mooi. En kunnen we, als we daarheen lopen, nog iets vertellen over een mooie overwinning die je hebt gehaald? Nou ja, ik heb... In november een mooie overwinning geboekt bij de belofte marathon. Dat was een 4-daagse en net terug van het trainingskamp met Insel. Ja. En 3 dagen gereden. Vond ik het eigenlijk wel leuk geweest. Ging eigenlijk niet meer rijden, maar toch van start gegaan. En je was wel klaar zo goed. Dagen, ja, ik was een beetje klaar. Ja. En ik voelde me zo goed en uiteindelijk toch gewoon in de marathon gewonnen. Je hebt die 4 dagen wel meegedaan, je hebt ook nog gewonnen. Ja. Dat is wel een gaaf verhaal. Zo, Lars is ons een heel aantal keren hard voorbij gesjeest op de ijsbaan. Ik ben er dan ook van overtuigd dat we hem gaan zien op de Olympische Spelen. Misschien in 2026, maar heel misschien ook al eerder over 2 jaar in 2022.